de verkeerde. Ja, die. Is die zak goed? Oké. Mooi hè jongens? Goh. Hier. Ja. Oh. Stop. Wat? Stop. Zo. Ja. Heid. Kom. André, wekker worden. Nog Huh? Hallo? Hè? Heid? Nou, Hey, Sophia. Zullen we er gerne een bakje doen? Hast u daar wel tijd voor dan? Maar André is een jiddy. Hé, hoe bedoelst? André is toch jiddy, Joet? Hé? Wist u het verketten? Ik en Sarah binnen al druk de taart voor André aan het bakken. Maar ik ga helemaal geen cadeau voor André. Oh, maak je hem cadeau, hè? Nee. Oh, Maar wat joust hem dan? tja, dan jou ik hem... Disappear wel. Alfred? Nee, Alfred, stop! Nee, Alfred! André! huh? Hey, André, zo. Oh, nou. Heid? Hé? Oh, hé? Ja, ben ik wel een green. Ja, zo, André. Hier is die cadeau. Een tentenstok? Nee, dit is nou een speer. Oh, Kom mee, dan kun je moeten uitproberen. oké. Oh, zo, ja. Ja. Nevens mij is het gewoon een tentenstok. Ja, maar, dit is gewoon een grapje, hè? Dan best er helemaal in trappen. Die echte cadeau, die zal ik nog heljen. Wacht maar in de caravan. Oké. Zou ik alsjeblieft hier van die cadeaus gaan maaien? Maar haast dan zelfs net een cadeau. Ik hier wat geweldigs regelen, maar André had het zelfs helemaal stikken maken. Dus mag ik een cadeau pakken? Nee, dit binnen mijn cadeaus voor André. Kassen van mijn eigen boesje kocht, die wil ik zelfs aan. Ja. Sorry, doe me zelfs wat regelen. Ja. Hast er nou echt een van mijn cadeaus onder die shirt? Nee? Kom op, Alfred. Lees het waarom. Nou. Zo. Dank u voor, maar net echt. Liek het nog nergens Wat heen wel. Kom maar, Alfred. Lees het verder op. De kooi is net best. De bal is glad. Ja, volzelf. En deze? Ja. Hey, jong kerels. Lekker onder de oor smieten. Smiet hem eens even naar mij. Kom maar. Kom, smiet maar. Ach, kom op. Waar is de stoerenbink? Smiet hem eens naar mij. Sorry. Dank u wel. Nou, Tada! Lokwenske, lieve jongen. Hier is die echte cadeau. Dat is lief. Oh, wat leuk. Een bal. Dank, Heid. En wanneer begint die feestje? Ja, wij beginnen sa. Ik zal nog de caravan versieren. Maar dat meestal vanzelf net zien. Wacht. Wow. Sa. Doe maar. In deze kast. Nee, Heid. Sa. Ik ken toch gewoon boeken maken? Heid.
nou versieren. Hoppa. Kom naar de hut aan. Ja, goed idee. Oké. Ja. Jaså? Wel Ike. Hier nou even een glaasje. Oh. Hm? Mooi slingers. Ik ga ze zelfs maken. Nou, kreeg ja. Dag Roy. Doei. Er is er aan, ja. Hier ben de cadeaus. Jongen, je zitten. Oké. Hier ben ik dan. Oh, dat is een lekkere taart. Hi. Hoi. 5 kilo Zal ik de of taart derdel zetten? Best genoeg. Zullen we jongen? Ja, ja. Ja. Wacht. Waar is het feestvarken eindelijks? Hm? Waar is André? Ja. Oh ja. André, kom maar. Is dit wat ik denk dat het is? Ja. Oh. Alfred, nou is het echt te vier. Dit kist toch alleen het maatje op de jiddy van die been. André, die heid moet die wat vertellen. Wat bedoelst? Er is toch niet onderhand? Alfred? Ja. Ik weer een jeetje vergeten. En ik weer een feestje vergeten. En de versiering. En die. In de kast. Maar Sst. Oh, wacht even. En wat zei ze dan? Sorry. hoezo sorry? Wat een verrassing. Zoveel cadeaus heb ik nog nooit bij elkaar zien. Hè? In de kast. Oh, wat voor cadeaus, André. Oh ja. Dat ha ik verleden hier al little kleerlijn. Ik wie verleden hier die jeetje vergeten. Ja. Maar dat wil ik vanzelfs net nog een keer gebeuren laten. Dus toen wist me jullie net vergeten? Nou, ik weer vergeten dat ik hem net vergeten weer. Ah, Oké. Nou, helemaal goedheid. Zullen we nou dan met jullie vieren? Ja. Ja. André, is het echt helemaal oké, Sa? Nou, hij is net jeder als de taart in die gezicht smarst. Kiet je het echt van? Oh.